belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een deel van de werknemers van de Capridis Kliniek heeft vanochtend het werk neergelegd. Ze demonstreren daarmee tegen de situatie dat de SVB beslag gelegd heeft op rekeningen van de kliniek, waardoor de werknemers mogelijk niet betaald zullen worden. De werknemers vinden dat ze consequent over het hoofd worden gezien en willen op deze manier laten zien dat er belangrijk werk wordt verricht bij Capridis Kliniek en dat ze gewoon betaald moeten krijgen. De controles op de handhaving van de QR-code in het uitgaansleven op Curaçao gaat gewoon door. Dat zegt hoofd van het multidisciplinaire team Ronnie Cornelis vandaag in de Extra. Er wordt gewerkt van maandag tot en met zondag, 7 dagen in de week al dus Cornelis. Hij reageert ook op berichten dat er wel wordt gecontroleerd in het uitgaansleven, maar niet bij volle kerken wordt ingegrepen. Volgens Cornelis wordt alles in de gaten gehouden en geldt de wet voor iedereen, maar is de controle in eerste instantie gericht op het uitgaansleven. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Toerismeorganisaties Tjata en Kasha zijn bezorgd over de gevolgen van de controles op de QR-code op het toerisme op Curaçao. Afgelopen september was een relatief goede maand voor de grote hotels, een minder goede maand voor de kleine hotels en appartementen. Maar volgens Tjata en Kasha kunnen de verdere controles op de QR-code de voorzichtige opgang van het toerisme weer nadelig beïnvloeden. Het zorgt voor onzekerheid en onzekerheid is niet goed voor het toerisme, aldus Kasha en Tjata. Vertegenwoordigers van de vakbonden NAPB, APVO, STRAF en SAP zijn maandagochtend op gesprek gegaan bij de directie van het opleidingsinstituut Rechtshandhaving en Veiligheidszorg, het ORV, beter bekend als de Curaçaose politieschool. Volgens de vakbonden is er sprake van een dictatoriale sfeer binnen het opleidingsinstituut en dat moet worden aangepakt, al dus de vakbonden. Er is afgesproken dat er een brief zal worden gestuurd aan minister van Justitie Gilmar Pik-Pisas om aandacht te vragen voor het probleem. Volgens het managementteam van het ORV, de politieschool, is er inderdaad gesproken met de vakbonden, maar gaat de hele problematiek om 1 docent. Die is volgens het managementteam van het ORV niet tevreden over zijn werkzaamheden en al 1,5 jaar zorgt dat voor problemen op de werkvloer. Het ORV is het ermee eens dat de minister van Justitie wordt ingeschakeld. Ze willen ook dit probleem oplossen, maar zijn het niet eens met woorden als dictatoriaal regime binnen het ORV.
Parlementariër voor de partij MAN, Giselle McWilliam, wil weten waar het regeerprogramma van het kabinet Pisas blijft. Volgens haar zit de regering al meer dan 100 dagen en is het wachten op de concrete invulling van de plannen van de regering. Ze hoopt dat het parlement zo snel mogelijk het regeerprogramma krijgt. De prijzen van vliegtuigtickets vanuit Nederland naar Curaçao voor de komende kerstperiode kunnen enorm hoog uitvallen. Er wordt zelfs gesproken over prijzen die kunnen oplopen tot 10.000 gulden voor een retourtje. Het scheelt vaak wel als mensen een andere dag vliegen, dat kan soms duizenden gulden schelen. Niettemin moet er goed worden gekeken als mensen vakantie willen houden op Curaçao, Aruba en Bonaire over wat er dan moet worden betaald om hier te komen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.